Opera in Limburg is zeldzaam. Donna Giovanna gaat zaterdag in Tongeren in première, als eerste volledig Limburgse opera ooit. De opera is geschreven door een Hasselaar, de dansgroepen komen uit onze provincie en ook de solisten zijn Limburgers. 2 van de 3 solisten waren vanmiddag te gast in Studio TVL. Het speelt zich af in Bologna rond 1650. Bologna en omstreken. En het gaat over Donna Giovanna. Dat is gespeeld door haar. Zij is de mannenverslindster van dienst. Het is fijn om te doen en je speelt het. Dat is niet zo dat je zo in het gewone leven bent of moet zijn. Je bent gewoon acteur en je beeldt je in hoe zou het zijn. En dat is heel leuk. En ieder bedrijf heeft wel is er een man die voorkomt waar zij haar oogje op laat vallen. Het is wel heel komisch en heel plezant om mee te maken. Donna Giovanni is een Limburgse opera, maar wel volledig in de 19e-eeuwse Italiaanse stijl. Een Limburgse opera die in première gaat in onze provincie. Dat is uniek. Het is wel echt iets van de eigen bodem. Het is echt wel een schitterend initiatief, moet ik zeggen. Kijk, in Limburg kan dat ook. En als dat dan een Limburgse opera is dat zeer mooi meegenomen, want deze opzet is niet zo voor de hand liggend in een provincie waarin de subsidies ook niet voor het rapen liggen natuurlijk.